Jullie hebben natuurlijk de titel al gelezen. We zijn in België. Ja, inderdaad. In België. In Centerparks, de Erpenheide. Zandstraat TV! Paardje. Wil je daarop rijden, op die grote? Ja? Nou, spannend hè? Ponyrijden! Uiteraard gaan we ook eventjes naar de kinderboerderij toe. Even kijken naar de konijntjes. En de cavia's. Oeh, kunnen we lekker aaien. Cavia's, lekker zacht. Kijk eens naar de camera, duimpjes omhoog. Ik heb volgers. Ik heb volgers. Proost. Mam. Helemaal gezellig. Proost. Welkom bij Baloupa. Dan geef jullie allemaal een hele dikke duim omhoog voor de Baloupa. En natuurlijk voor deze video. Vergeet overigens niet te abonneren. Want er komen nog heel veel vette video's aan. Na deze spetterende show van Ori is het helaas weer tijd om naar huis te gaan. Ik dank jullie weer hartelijk voor het kijken. Wij zien elkaar volgende week weer. Tot ziens. En tot de volgende video. Deze video werd mede mogelijk gemaakt door Centerparks Informatie. De Centerparks fansite van nu. Hey, jij daar. Ja, jij. Ben je nou nog steeds niet geabonneerd op Zandstraat TV? Druk snel op de knop hieronder mij en ik zal het voor deze keer door de vingers zien.